Dit beeld is oer een skofke net meer te zien. Bowlingcentrum Dokkum onder Tichelwei in Eerstrum is verkocht. In de plannen van de nieuwe eigenaars is geen plak meer van een bowlingcentrum. En daarmee komt er op termijn een eind om meer dan 40 jaar bowlinghistorie op dit plak. En hoewel er de komende oren tweeën waarschijnlijk nog bold worden kan, wie het voor de eigenaars van het bowlingcentrum een dreig besluit. Het is absoluut net een makkelijk besluit. Ik wil maar je laat 27 jaar van uw leven. He, zowel van mijn broer als van mij. En van uw gezinnen. Dus wat dat betreft, dan is het weer een heel moeilijke beslissing. En daarom had het ook wel aardig wat tijd in naam nog. Want het reikt je emotioneel ook natuurlijk. De laatste jaren ben we dan een beetje zien wat gaan we doen aan de toekomst van het bedrijf. Het is een gigantisch pand. En Germ die hier in principe geen opval. Dus het zou ook op deel komen dat ik het alleen doen moest. Er moest heel veel geïnvesteerd worden om het bedrijf weer voor de toekomst klaar te krijgen. En zo we daar intern wat onder de brainstorm winnen, kwam ik de mogelijkheid om het te verkepen. En dan wel mijn oren bedoelingen. Want de bowling is natuurlijk, vind ik, van Woutmans. En deze partij die is benaderen, die hier daar ook ideeën bij. En meer richting recreatie, voor Dokkum en toerisme. Dus dat sluit in principe wel goed aan. En ik denk dat we uiteindelijk met snel heel blij zijn dat we deze stap zetten kennen. Een groepje ondernemers zocht grote kansen op het plak van het Joerdijstige bowlingcentrum. Versterking van recreatie en toerisme. Wat op termijn een onzoegende werking had op toeristen die naar Dokkum komen en hopelijk ook langer heen blijven. We denken aan groepsaccommodaties, we denken aan vakantiehuizen, we denken aan indoor speeltoestellen, neem het al je maar op. In die hoeken weer wij aan het brainstormen. Dat doen we bij een groepje ondernemers die ook al in het orenproject zitten. Dus de huizen die dus kennen, die zijn van al je Dokkumer ondernemers. En die zijn aan het nadenken nou, samen met Sylvester Adema. Ja, hoe krijgen we het vanwander en hoe krijgen we het zo goed mogelijk vanwander dat onze gasten hier Sliepenleeuwen kennen. En daar hebben we met zo'n belang bij. Erik Kooistra en zijn compaan naar ademarchitecten in Dokkum al vast aan het werk zetten voor de uitwerking van de plannen. Architect Sylvester Adema is enthousiast. Het is toch ook wel weer een kans om aansluiting te zoeken bij de hele stad is een ontwikkeling en dat gebied ook. En ik denk dat er de kans, zeker meerwaarde in zit als dat wat meer geïntegreerd wordt. Schrijvershoekse is er al en dat gaat dan nu door. En dan komt straks de steenfabriek er nog een keertje bij. Nou, dat wordt een heel mooi gebied. En Dokkum is al mooi en dit is natuurlijk aan die zeearm. Dus dit is een fantastische ontwikkeling weer. De eigenaars van het bowlingcentrum gaan voor eerst nog even terug met harde werk. Maar of er oren op stenen om in dit gat te springen, dat is de vraag. Het zijn vrij grote investeringen. Vooral maar die baan zelf, dat is zo'n investering, dat is voor het net klaar. Dus wat dat betreft denk ik dat er in de toekomst net een officieel bowlingcentrum weer in Dokkum komt.